Wanneer je via de Westhoek Frankrijk binnenrijdt, dan valt het meteen op dat veel dorpsnamen en straatnamen tweetalig zijn. Dit komt omdat het Franse ministerie van Onderwijs sinds december 2021 het West-Vlaams officieel erkend heeft als regionale streektaal. Maar ook de aanwezigheid van de vele Vlaamse leeuwen zijn opvallend. We zijn duidelijk terechtgekomen in Frans-Vlaanderen. Een stukje Vlaanderen dat geannexeerd werd in 1677 na de slag bij de Peene. Deze verloren veldslag zorgde meteen voor een keerpunt in de Vlaamse geschiedenis. Sommigen noemen het gebied Zuid-Vlaanderen en nog anderen de Franse Westhoek. Hoog tijd dus om het gebied te verkennen. Voor mijn eerste stopplaats begeef ik mij naar Noord-Peene en het Huis van de Slag. Daar heb ik afgesproken met de gids Philippe Ducourant en de bezieler van het museum, Jocelyne Wellencourt. Avec la Babèche Vlaam, je Philippe spreekt Nederlands. Et avec le kindje, bon, les grands déjà de Popperien, quand ils viennent avec 3 bus, hein, bon, on met le film avec Nederlands dessus. Hein, mais après, comme ça, c'est mon Vlaams après. De mots, 1, 2, 3, 4. Ja. Het weekendje. En dan nog met mijn motor, dan wanneer het een vrije man se rend sûr qu'ils vont soigner ça pour finir. Pas pour finir, pour continuer. Pour continuer. Donc là, ici, on a ouvert ici en 2007. Non, ouais, attends, comment c'était? En 2007, oui, c'est bien ça, le 2007. Quelque chose que je... Oui, parce que c'était un partenaire avec nous là-bas, c'était Kortrijk. Oui, donc on a fait ensemble comme ça, et moi j'ai fait les dossiers, là, et puis après on a pu entrer là, et maintenant ça va de mieux en mieux, et on est tellement contents. Ah oui, moi j'adore, c'est quand quelquefois en Belgique, là, ils arrivent de là-bas. L'année prochaine, on va faire une reconstitution de l'histoire de la bataille en 2027. Parce que c'était 350 ans. Exact. Gagné, monsieur. 100%. Voilà. 100%. J'ai fait mon travail. Oui, vous avez bien travaillé. Ça serait une grande fête? Oh, on va faire quelque chose, oui. Après, tout dépend l'argent qu'on va avoir pour pouvoir... C'est en avril. Dans le mois d'avril. Ah oui, donc ça, le mois d'avril. Oui, le mois d'avril, ici, tout à fait, le dernier samedi du mois, c'est la marche silencieuse. Oui. C'est entre Noord-Peene, oui. Zuid-Peene et ici. In de regio worden regelmatig evenementen georganiseerd om de West-Vlaamse streektaal levendig te houden. Dit vormt een belangrijk deel van het culturele erfgoed in Frans-Vlaanderen. Zo organiseerde het museum La Maison de la Bataille op 21 maart een poëzieavond. Voor de promotie van de regionale talen. Dus Damien heeft gezegd, waarom niet le Printemps des Poètes in het Nederlands of in het West-Vlaams. Omdat het Vlaams is officieel, enfin het West-Vlaams is officieel
erkend als regionale taal van Frankrijk. Sinds welke jaar? 21. Très bien. Efficiënt. Kan je... Een echte kenner van de regionale taal van Frankrijk. Inderdaad, dus bijna 5 jaar. Dus er is ook een programma van de taal van de week van de ANVT. Het document is beschikbaar. Er zijn meerdere kringen in Frans-Vlaanderen, dus soms er is een verwarring tussen de Michiel de Swan kring en de Andries Steven kring. En fait, Andries Steven, hij was onderwijzer in het lager in Kassel. Het is nu de naam van een vereniging van Damien die het Nederlands promoot. Omdat Andries Steven heeft een grammatica Nederlands geschreven. Nederlands. Maar het is iets opvallend. Hij schrijft wel Nederlands en niet Vlaams. En het is iemand van Kassel. Het is iemand van Kassel, geboren in Walen. En het jaar van de slavernij bij Kassel, dus in de Franse context. Enfin, natuurlijk in die tijd, we waren nog niet verfranst. In de 17e eeuw, iedereen sprak natuurlijk in het Vlaams. Het is een kwestie niet goed, hoe zeg je, niet goed gekend. De kwestie van het onderwijs bij ons tot het midden van de 19e eeuw. In welke taal? Nou, natuurlijk, tot de Franse revolutie, zeker in het Nederlands. Bijvoorbeeld in Kassel met Andries Steven. Dus, en zijn methode werd gebruikt ook aan de andere kant van de grens. Het is étonnant, een Fransman, een Frans Vlaming, die een grammatica Nederlands heeft geschreven in het begin van de 18e eeuw. Zijn methode werd gebruikt bij jullie. En we waren toch niet in hetzelfde land. Dus het is het bewijs dat het Nederlands was. De taal ook bij ons in Frans-Vlaanderen na de annexatie, na de slag bij Kassel. Het is een beetje ons thema hier, quand même, de slag bij Kassel. De oorzaak. Alors, Rexpoed is niet betrokken. Omdat het is de Vlaanderen intérieur die werd geannexeerd door Lodewijk XIV na de slag bij Kassel, maar niet de Vlaanderen maritiem. Ik bedoel de kasselerij van Sint-Juliansbergen, dus met Wormoed, Berg, Onschot, werd Frans 10 jaar voor ons. In 1668. Dus voilà. Dus 10 jaar later, dus de slag bij Kassel. Dus Rexpoed, enfin bon, c'est la même chose. Dus 10 jaar. Het is dus al. 10 jaar. Dat afstand zei dat. 350 jaar later, 10 jaar verschil, dat is natuurlijk onbelangrijk. Dus het is dezelfde context, de annexatieoorlog van Louis XIV. Alors, betreffende de taal, jullie kennen zeker allemaal Marc Ingelaar. Als jullie mensen kennen in Rexpoed die Vlaams klappen, Marc hij zoekt altijd nieuwe mensen voor nieuwe interviews, video-opnames. En elke week, hij maakt een nieuwe video-opname met mensen van hier die Vlaams klappen. De derde meest bekeken video van Marc Ingelaar, hij heeft een YouTube-kanaal, Marc Ingelaar, hij woont nu in Onschot. Hij is afkomstig uit Poperingen. En Marc, voilà, bijvoorbeeld, hij heeft mensen van Merkegem geïnterviewd. Alors, de vertaling van Merkegem is een beetje raar, volgens Damien. Merkegem. Omdat de NVT wil absoluut schrijven zoals men praat. Zoals rekening te houden van het archief. Dus, Het is niet echt een gedicht, maar misschien wel iets toepasselijk voor deze streek.
Het betreft een lied van Willem Vermanderen. De titel, die kan ik wel in het West-Vlaams uitspreken. Dus Vlaams niet loten. Dus het gaat erom om het Vlaams niet te laten uitsterven. We laten het Vlaams niet uitsterven, laat het bekend en begrepen zijn. De klanken van het Vlaams, de Vlaamse taal, zijn diep geworteld in ons hart. Al vele honderden jaren wordt het Vlaams hier overal gesproken. Moeders die hun baby's in slaap wiegen en boeren die de grond bewerkten. Maar de kinderen in de kerken en de scholen leren nu Frans te zijn. Want we mogen geen Vlaams meer spreken. Nee, we laten het Vlaams zeker nu niet uitsterven. Zonder Vlaams geen Vlamingen, zonder Vlaams geen Vlaamse ziel. Is dus een lied van Willem Vermanderen. Het is niet meteen een gedicht, maar ik dacht van, ik kan er wel voor doorgaan en daarmee heb ik ook mijn steentje bijgedragen bij jullie.